Werkers zijn er in Mil? Voor de gemeente zelf werken ongeveer 10 mensen. En die zijn te herkennen aan de geel met blauwe jassen. Want daar zijn er vaak wat misverstanden over. En dan hebben we voor het groen onderhoud binnen de bebouwde kom werken er nog zeg maar 10 à 15 mensen van de IBN. Dat is de werkvoorziening. En die zijn te herkennen aan de oranje met blauwe jassen. Hoe lang bestaat de gemeente werken al? Zoals ik het ken, ik zit er nog niet zo lang, maar de gemeente Mil als zodanig is naar mijn weten na de Tweede Wereldoorlog. Toen is Langeboom naar Mil gegaan en Escharen naar Grave. En toen is het eigenlijk begonnen. En de eerste loodsje stond eigenlijk op de plek waar nu het gemeentehuis staat. En toen zijn ze hierheen verhuisd naar de huidige locatie, de Langeboomse weg. En er is in 1961 is dit gebouw er neergezet. En ja... Dat loopt nu door en als het goed is krijgen we binnenkort weer een nieuw complex. Wat voor werk moet de gemeentewerker doen? Dat is binnen de gemeente Mil nogal divers. Een beetje indelen, dan hebben we qua rioleringen. Maken wat huisaansluitingen, we zoeken wat kolken op, wat verleggen, wat vernieuwen. Het ontstopping zit erbij, het storingsnummer is waarschijnlijk wel bekend. Verkeersmaatregelen, en dat is dan voornamelijk verkeersborden plaatsen, markeringen op de weg, wat vervangingen, noem maar op. In het groen hebben we dan de IBN die voornamelijk het werk doet en de mensen zelf van de buitendienst doen wat snoeiwerk aan bomen en wat onderhoud in het buitengebied. De speelplaatsen, het onderhoud zit erbij, toezicht erop, gladheidsbestrijding. Ja, en al wat er zoal tussendoor komt hè, voor carnaval, feesten, kermissen, die bekende activiteiten vallen ze ook altijd voor in. Welke machines en voertuigen hebben jullie? Wij hebben op het moment een vrachtwagen, Mercedes, kraanwagen, 3 pick-ups en een tractor. Die tractor zit eigenlijk merendeel in de bossen. Dan hebben we nog een rioolontstopper dan, een versnipperaar en ja, wat handgereedschap, kettingzagen, bosmaaiers, boormachientjes, accu's, noem maar op. Dat is eigenlijk het grote materieel wat we hebben. Hebt u ooit gevaarlijke stoffen gevonden? Gevaarlijke stoffen, wat we wel regelmatig aantreffen zijn asbestplaatsen, voornamelijk in het buitengebied. Dat is ja, toch wel eens per maand dat we weer wat tegenkomen. En dat moet gewoon door een erkend bedrijf opgeruimd worden. En dan ja, regelmatig wat banden, blikken verf en dergelijke. Terwijl ja, iedereen weet dat je toch naar Haps kunt gaan, naar de Milieustraat. Is het toch iedere keer verbazend wekkend hoeveel zwerfafval dat we iedere week her en der oppikken. Er staat hier op de werf een container van 6 kuub en die zit iedere week toch chockie vol. Hoe oud moet je zijn voor dit beroep? Voor dit beroep? Ik denk de minimumleeftijd is 16 jaar om te kunnen werken natuurlijk. Maar ik denk met een beetje vooropleiding en dergelijke bij dat de meeste mensen op z'n vroegst rond de 20, 21ste in kunnen stromen. En dan ga ik ervan uit dat ze dan of een groene opleiding gedaan hebben of stratenmaker of iets dergelijks zijn. Maar om nou te zeggen van er is een echte minimumleeftijd voor, nee dat lijkt me niet. Krijgen jullie ook van andere mensen opdrachten? Nou, we krijgen van diverse kanten opdracht. Natuurlijk sowieso van de burgemeester en wethouders, van collega's op het gemeentehuis. Er komen hier klachten en telefoontjes binnen die we proberen op te lossen. We zien dingen zelf. Dus om nou te zeggen, er is één man waar we maar opdrachten van krijgen. Nee. Dus van diverse kanten komen er eigenlijk van allerlei dingetjes binnen. Waarom hebt u dit beroep gekozen? Ja, vrij. Mensen vrij. Ja, altijd de buitenlucht en... Ja, gewoon ook heel veel verschillend werk. Dat trekt me wel. Hebt u ooit iets moeten doen wat burgers niet wouden? Ja, dat is inderdaad. Dat is echt zo volledig. Dat is inderdaad burgers, ja, niet iedereen is er mee eens eigenlijk wat we aan doen. Maar we proberen ja, iedereen bij onze zin te maken. Dus. Leggen jullie ook wegen aan? Soms, kleine stukjes. Maar grote wegen, die worden meestal uitbesteed aan een aannemer. De kleine stukjes herstraat, dat doen we dus nog altijd zelf. Krijgen jullie er ook wel eens spijt van als jullie iets moois hebben opgeruimd? Ja, als ik het zelf
Zeg met plantsoenen of zo, dat die weg moeten. Is dat, en aan de ene kant is het wel jammer dan. Ja, wat moet, dat moet natuurlijk. Hoeveel stenen leg je per dag als je een stoep legt? Nou, dat is dus onverschillig. Of je het af kunt rijden. Of ze moeten met gebakken stenen met de hand gelegd worden. Hoeveel stenen, dat is niet te doen. En we hebben meestal reparatiewerk. Dat is dus moeilijker als een nieuw stuk maken. Net vanmorgen. Nou, dat kost tijd. En dat gaat niet anders. Is dit werk zwaar? Dat wel. Zwaar werk. Altijd, ja. De rug wordt altijd belast. Hè? En altijd zwaar. Het is altijd spitten of spaaien of stenen eruit breken. En je ligt altijd op de grond. Hè? Het is altijd kou en nat, meestal. Vind je het een leuk beroep? Ik wel. Ja. Anders zou ik het geen 30 jaar volgen over. Ik wel, ja. Ik heb het altijd met liefde en plezier gedaan. En dat doe ik nog. Wilde u dit werk vroeger ook al gaan doen? Ja. Ik ben, vroeger ben ik dus kraammachinist geweest. Ik heb altijd gezegd, dit beroep hou ik niet vol. Dat doe ik niet langer. En dan wil ik toch een beetje gevarieerd werk en mooi kort bij huis. En dat is me goed gelukt. Ja, ik heb voorheen heb ik dus heel ander werk gedaan. Maar ik ben hier dus ingerold, pakje gesolliciteerd. En nou, dat beviel mij wel. Net als Jan zei, kort bij huis. En 's morgens niet zo vroeg op en 's avonds toch vroeg thuis. Nou, dat is niks mooier. Welk werk doe je het meest? Snoeien, denk ik wel. Ja, met snoeiwerkzaamheden. Ja. Riolen en straatwerk. Dat is meestal, dat doen we meestal samen. Dus dat wil zeggen riolen uitleggen en straatwerk, herstelwerkzaamheden. Dat is meestal ons werk. Wat vinden jullie het leukst om te doen? Nou, gewoon alles wat er voor komt. Gewoon alle verschillende werkzaamheden. Ja, niet altijd hetzelfde. Nee. Maar deze ook niet. Nee, dus veel afwisselend werk hebben we hier. Nou, het leukste. Laten we maar bij ons eigen werk houden. Dan zijn we het beste in thuis. Nou, dat dacht ik wel. Het leukste om te doen is stukjes renoveren. Het is, mijn achtergrond ligt toch in het groen en dat ligt toch een beetje in mijn hart. Dus zeker als we her en der stukken op kunnen pakken en weer groen opnieuw neer kunnen zetten en dergelijke, dan vind ik voor mezelf nog het leukste deel aan het werk. Moeten jullie ook wel eens in het weekend werken, hè? In het weekend, ja, voornamelijk. Dus met gladheidsbestrijding, dat is met dag en ondouw. En dan zitten er ook nog mensen in de storingsdienst wat betreft de rioleringen. Die kunnen er eigenlijk dan hier aanmelden, op het antwoordapparaat wordt dat dan ingesproken. Die mensen hebben een bieper thuis, die worden opgeroepen. Die gaan kijken en nagelang de ernst van de storing wordt het of gelijk hersteld of we schuiven het door tot gewoon de werkweek. Maar buiten dat, dus buiten riolering en gladheid, is het eigenlijk niet de bedoeling benevens evenementen dat we in het weekend werken. Als het sneeuwt, moeten jullie strooien. Vinden jullie het leuk als het sneeuwt? Nou, ik wel. Ja. Liefst ook mooi. Het zit er toch binnen. Dat is wel mooi werk. Ik wel, ja. Daar heb ik plezier in. En dan liefst zo'n 20 centimeter en dan de sleden vuur en dan maar krassen. Dat is het mooiste. Ja, nu wel leuk, ja.